Sinds 2004 is de gemeente bezig met een drietal bedrijventerreinen tussen Ede en Veenendaal. Voor het derde bedrijventerrein dat nabij de Klomp komt te liggen is nu gedeeltelijk een plan opgesteld. Dat plan ligt vanaf 12 oktober ter inzage. We ontwikkelen een nieuw bedrijventerrein, de Klomp Oost. En dat gaan we noemen Food & Business Park. Dat ligt ten oosten van de kleine kern, de Klomp. En daar wordt een nieuw bedrijventerrein ontwikkeld. Het bedrijventerrein wordt 22 hectare groot. De milieucategorie zal liggen rondom de milieucategorie 4.1 en 4.2. En dat is voor de leken onder ons de wat zwaardere milieucategorie. Dus hier komen de bedrijven die wat meer geluid produceren, wat meer vrachtbewegingen hebben. Dus wij gaan ons met name richten op de voedingsbedrijven en de voedingsproducerende bedrijven. Omdat we natuurlijk als Ede in het hart van regio Food Valley liggen. Een gedeelte van het gebied is niet in het bestemmingsplan meegenomen. Het gaat om het gebied dat tegen de Klomp aan ligt. Op dat gebied wil de gemeente geen bedrijven gaan plaatsen. Wat er wel met dat gebied gaat gebeuren, wordt in samenspraak met de inwoners van de Klomp besloten. De gemeente kan niet verplichten dat er alleen voedgerelateerde bedrijven op het bedrijventerrein komen, maar stuurt daar wel op aan. We doen het met name in het kader van onze profilering. Dan zullen we ons richten op de voedbedrijven. Ook op een stukje acquisitie, actieve acquisitie. Maar goed, ook de markt vraagt natuurlijk zelf om een bepaald segment. En we zullen dat niet bij voorbaat tegenhouden. Maar we willen ons wel laten zien als zijnde foodstad en ook dus recht op de voedbedrijven. Hebben jullie al aanmeldingen en wanneer gaat de schop de grond in? Ja, we hebben al aanmeldingen. We hebben een gegadigde lijst, laat maar zeggen. Dus bedrijven die zich al hebben aangemeld en zeggen van nou, ik ben geïnteresseerd in zoveel hectare of zoveel duizend meter. En we gaan ervan uit dat medio 2017 in het positieve scenario, dus als we niet naar de Raad van State hoeven, de schop in de grond kan.